Na zijn militaire dienst en enkele tijdelijke jobs besluit Johan Massaert in 2000 om in zijn garage langs de Diessesteenweg een frituur te starten. Het Fritteke bestaat intussen 22 jaar. De zaak staat gekend om haar zelfgemaakte gerechten zoals stoofvlees, kroketten en vol au vent. In februari loopt Johans vast gascontract af. Sinds dan is zijn energiefactuur gigantisch gestegen. Tot februari hebben we €270 weer betaald aan gas, dat was het. En toen is het contract afgelopen en vanaf dan is de miserie begonnen eigenlijk. Ik ben nu al de derde keer verwisseld van leverancier. Maar het laatste wat ik hoorde van Engie was 3200, dus dat is bijna maal 12. Daarvoor heb je gewoon om dat te betalen 3 vrijdagomzetten nodig. Honger is de beste saus, misschien nog meer in tijden van energiecrisis, redeneert Johan. En dus speelt hij het spel hard. De politiekers van de meerderheid hoeven hier geen friet meer komen talen, want die gaan buiten zonder. Ze moeten niet praten, maar beslissen. Die plafonnering van de gasprijs, daar zijn ze al maanden, komt dat in het nieuws. En daar wordt over gepraat. En ze blijven praten en er wordt niks beslist. Johan spreekt met zijn actie de nationale politiek aan. Maar ook lokale gezichten zijn voorlopig niet meer welkom. Ik heb een paar politieke klanten, ja. En wat als die hier nu morgen of overmorgen frietjes komen bestellen? Mensen die mij kennen weten dat. Ik doe wat ik zeg. Wat ik beloof, doe ik. Wie zijn politieke klanten juist zijn, zegt Johan liever niet.